Vervoer. Doorgaan. Centrum. Gereed. Hopla. Hup. Op deze 4e mei zijn wij hier samengekomen bij het gedenkteken aan het Waaigat om alle mensen uit het Koninkrijk der Nederlanden te herdenken. Alle militairen en burgers die sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog tot op heden, wanneer of waar ook ter wereld, in het belang van het Koninkrijk of tijdens vredesmissies van internationale organisaties zijn gevallen, dan wel door oorlogshandelingen en terreur zijn omgekomen, op sobere wijze te herdenken. Zij hebben hun leven gegeven voor de vrijheid die wij vandaag zo koesteren. Vrijheid is een groot goed. Vrijheid is kunnen leven zonder angst. Maar leven wij ook zonder die angst? In de gehele wereld zijn er talloze brandhaarden waarin velen worden overgeleverd aan de grillen van de willekeur, aan onderdrukking en knechting. Duizenden, misschien wel miljoenen mensen snakken naar een leven zonder angst. Vele mensen hebben hun leven gelaten in de strijd voor vrijheid en vrede, in de slavernij, dwangarbeid, in het verzet, in de gewapende strijd tegen de onderdrukker, de vijand, en vele anderen werden uitgehongerd en uitgemoord. En ook vele burgers en militairen zijn omgekomen door bruut oorlogsgeweld op verschillende plaatsen in de wereld. In gemilitariseerde organisaties wordt gehoorzaamheid gezien als een deugd bij uitstek. Maar is gehoorzaamheid in deze wel een deugd? Voorbeelden uit het verleden geven tegenstrijdige antwoorden. Gehoorzaamheid kent immers ook een schaduwzijde. In de geschiedenis vinden we helaas vele voorbeelden van burgers en militairen die in woord en daad met gebruikmaking van grof geweld het belang van gehoorzaamheid zonder enige nuance hebben onderstreept. De geschiedenis bevat ook voorbeelden van burgers en militairen die weigerden orders op te volgen, omdat zij deze orders als onrechtvaardig of onjuist hebben ervaren. Er zijn talloze mensen die in onze ogen misdaden hebben begaan tegen de mensheid. Maar volgens de landen of bevolkingsgroepen die in oorlog zijn, is dit alles soms toegestaan. Zo heeft de geschiedenis dictators en massamoordenaars gekregen die opereren in dienst van een land of bevolkingsgroep. Het lijkt tegenstrijdig, want hoe kan een gehoorzame militair of burger schuldig zijn aan misdaden tegen de mensheid? Eigenlijk vragen we in een oorlog of burgeroorlog van militairen en burgers om uit idealistische overwegingen supermenselijk onmenselijk te zijn. En door de focus op zichzelf te richten in plaats van op de slachtoffers, zijn regimes in staat om te zeggen: wat een verschrikkelijke dingen hebben wij moeten aanschouwen bij het vervullen van onze plichten. En hoe zwaar drukt deze taak op onze schouders. De essentie van een totalitair bewind, zoals we dat nu in vele landen nog zien, is mensen te veranderen in functionarissen. Mensen die ophouden met of niet meer mogen denken. Mensen die niet meer denken of mogen denken, zijn in staat tot onmenselijke daden zoals die vandaag de dag nog plaatsvinden. Het heeft velen in het heden en het verleden vaak ontbroken aan compassie. Zij hebben of hadden een surplus aan officiële gehoorzaamheid. Vandaag de dag vragen we van burgers en militairen in een democratische samenleving dat zij op hun eigen niveau meedenken. De denkende, compassievolle burger en militair hebben we hard nodig om misdaden tegen de menselijkheid tegen te gaan of te voorkomen. Wij zijn hier vandaag samengekomen bij dit gedenkteken en we willen denken aan hen die vielen voor het ideaal van de vrijheid. Denken we aan hen die droomden en die vochten voor een leven in vrijheid. De vrijheid waarin wij vandaag leven, wordt door hen met hun leven betaald.
mogen wij laten zien in ons doen en laten dat wij die vrijheid waard zijn. Dan pas doen we recht aan hen die voor ons gestorven zijn. En dan pas doen we recht aan hun dierbare nabestaanden. Onze doden levend te houden. Zij moeten hun namen blijven behouden. Hen vergeten betekent hen een tweede keer te laten sterven. Vanuit mijn overtuiging dat wij mensen het niet alleen kunnen en dat wij de Allerhoogste om kracht en steun mogen vragen, wil ik tot slot voorgaan in een kort gebed. Heer onze God, met geloof en vertrouwen en met de liefde die wij u hebben bewezen, bidden wij voor onze landen in het Koninkrijk der Nederlanden. Laat ons geloven in de nieuwe mensen die niet naast, maar met elkaar zullen leven. Geef dat onze geliefde doden als zaden in het zand zijn voor een oogst van vrede. En dat op onze aarde eindelijk het geweld van de wapens mag zwijgen, zodat we weer de stemmen kunnen horen van moeders en kinderen, van vrouwen en mannen, die gij bezielt met woorden en werken van vrede. Amen. Ik verzoek u thans enkele ogenblikken stilte in acht te nemen. Rechts meneer. Meneer. Van Moer, stil.
Thans zal worden overgegaan tot de kranslegging. Door Hare Excellentie, de gouverneur van Curaçao, namens de Koninkrijksregering. Door de minister-president van Curaçao namens de regering van Curaçao. Plaatsvervangend commandant der zeemacht in het Caribische gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht van het Caribisch gebied. Door de commandant Vrijwilligerskorps Curaçao namens het Vrijwilligerskorps Curaçao. Er is nu gelegenheid tot het leggen van bloemen of kransen door de nabestaanden van gevallenen. Hierbij is de kranslegging beëindigd. Dames en heren, hierbij is de ceremonie beëindigd.
Excellenties, genodigden, belangstellenden, van harte welkom op de dodenherdenking op de militaire begraafplaats. We gaan een ceremonie houden, enkele toespraken en daarna overgaan tot het leggen van de kransen. Meneer Sayers. Help oorlogskinderen de vredestichters van morgen te worden. Kinderen hebben de potentie, de moed en de kracht om de vredestichters van de toekomst te worden, stelt de directeur van War Child, Mark Vogt. Zoals we de oorlogskinderen uit de periode 1940-1945 nooit mogen vergeten, zo mogen we ook de slachtoffers van nu nimmer in de kou laten staan. Dit jaar leven we 70 jaar in vrede. Vandaag herdenken we de mensen die streden voor een vrij koninkrijk en staan stil bij de miljoenen die omkwamen. En morgen vieren we de vrijheid die we al zo lang hebben. De Tweede Wereldoorlog is voorbij. Maar er is nog een generatie die zich de oorlog als de dag van gisteren herinnert. Omdat ze kind was in die jaren. Zelfs na 70 jaar is er weinig voor nodig om het te laten herleven. Sommigen slaagden er nooit in de oorlog ook in hun hoofd te laten eindigen. Ze blijven angstig erover te praten, dromen er nog regelmatig over. Dat kan de oorlog met een kind doen. Een leven lang gevangen in een oorlog die al jaren afgelopen is. De Tweede Wereldoorlog is voorbij, ja. Maar tegelijkertijd weten we dat er in die 70 jaar geen dag zonder oorlog is geweest. Ook vandaag nog woeden tientallen oorlogen en gewapende conflicten. Die oorlogen en gewapende conflicten van vandaag vertonen een schokkend patroon. Meer dan 80% van alle slachtoffers is burger. De meeste zijn vrouwen en kinderen. Gewapende groeperingen kiezen doelbewust en wel overwogen weerloze burgers als hun slachtoffer. Denk maar aan Boko Haram in Nigeria en IS in Irak en Syrië. Kinderen vormen de meest kwetsbare groep. Zij zijn de meest onschuldige slachtoffers van de oorlog. In de afgelopen 10 jaar zijn meer dan 1,5 miljoen kinderen, dat zijn 50.000 schoolklassen, in oorlogen gedood. Miljoenen groeien op in oorlog. Kinderen raken niet alleen lichamelijk, maar ook geestelijk gewond. Ze lijden aan terugkerende nachtmerries, depressies, angstaanvallen en woedeuitbarstingen. Veel van deze kinderen zijn pessimistisch over hun toekomst. Angst bepaalt hun kindertijd. Zo zijn vele kinderen voor het leven getekend door de ervaringen die ze hebben opgelopen in een oorlog. En juist deze generatie moet hun verwoeste land weer opbouwen. Kinderen hebben recht op een leven in veiligheid en geborgenheid. Daarom moeten we er alles aan doen om deze kinderen te ondersteunen. Want een vreedzame wereld kan niet ontstaan in een cultuur van oorlog. Angst veroorzaakt haat. Als wij niet leren van onze fouten, groeien deze miljoenen onderdrukte kinderen op in angst. En mogelijk tot de onderdrukkers van de toekomst. Tenzij de potentie, de moed en de kracht die ze hebben om de vredestichters van de toekomst te worden. Dat bewijzen vele duizenden ons dagelijks. We weten ook dat miljoenen kinderen nog verstoken blijven van hulp. Op al die jonge mensen moet onze aandacht gericht zijn. Ook en juist in een periode dat we hier in Curaçao de oorlogsslachtoffers herdenken die in en na de Tweede Wereldoorlog gevallen zijn. En morgen de 70 jaar vrede vieren. Zolang de oorlog doorwoedt in de hoofden van opgroeiende generaties, waar ook ter wereld, kunnen we niet rusten. Gelukkig zijn er vele organisaties die zich het lot van kinderen aantrekken. Het War Child van Mark Vogt is er slechts één van. Juist nu moeten we de aandacht hebben voor de oorlogskinderen van 2015. Hier en daar. Toen en nu. Oud en jong. Zoals we de oorlogskinderen uit de periode 1940-1945 nooit mogen vergeten,
Zo mogen wij ook de slachtoffers van nu nimmer in de kou laten staan. Goedemorgen. Geachte aanwezigen, hartelijk welkom op deze 4 mei herdenking. Dankzij de inspanning van de vrijwilligers en de mannen van de Compagnie in de West is de militaire begraafplaats weer zo toonbaar dat het een waardig decor vormt voor deze herdenking. Hartelijk dank daarvoor. Sommige dingen zijn zo vanzelfsprekend dat je er nauwelijks bij stilstaat. Het is bijvoorbeeld heel vanzelfsprekend dat elke morgen de zon opkomt en 's avonds weer ondergaat. Zeker hier op Curaçao. Slechts een enkele keer ben ik me de zon bewust. Als ik 's avonds bij de zee sta en de hemel prachtig kleurt. Maar meestal sla ik er geen acht op. Iets wat voor ons bijna net zo vanzelfsprekend is als het opgaan van de zon, is vrijheid. Het is vaak moeilijk om de waarde van iets te zien als het heel normaal is. Een mens leert de waarde van vrijheid pas kennen als hij onvrij is. 75 jaar geleden werden mensen daar heel hard mee geconfronteerd. Ineens niet meer voor je mening mogen uitkomen. Bang zijn om over straat te lopen. Rechteloos te worden. Jezelf niet meer mogen zijn. Het is belangrijk om ons bewust te zijn dat wij in vrijheid mogen leven. Dit jaar is het 70 jaar geleden dat Nederland werd bevrijd. Zoveel mensen hebben voor onze vrijheid gevochten. Dierbaren zijn in die strijd omgekomen. 4 mei is daarom een belangrijke dag. Het maakt ons bewust van de vele offers die het heeft gekost om tot de bevrijding te komen. De vrijheid is de erfenis die we van hen hebben gekregen. En die dienen we te koesteren en te beschermen. We zijn het aan de gevallenen verplicht om zuinig te zijn op onze hernieuwde vrijheid. Het Nationaal Comité 4 en 5 mei heeft dit jaar het accent voor het jaarthema gelegd op de bevrijding en op wat we daarvan kunnen leren. Er zijn mooie verhalen geschreven over de bevrijding en een van die verhalen wil ik met u delen. Ik kwam het tegen in dit boek. In het boek van Jan Terlouw, Hutu voor mensen die iets zeker weten. En het verhaal heet Irene. Een Britse soldaat vertelt. We moesten een stad innemen, een Franse stad die de Duitsers nog bezet hielden. De hele ochtend had onze artillerie de stad beschoten. Daarna trokken de tanks erin. Je zou zeggen dat er na al die granaten geen levende ziel meer in de stad was. Maar vanuit alle hoeken en gaten kwam nog steeds geweervuur. In de loop van de middag was het zover dat we de huizen één voor één moesten schoonvegen. De bajonet moest op het geweer. Daar hielden we niet van. Als je de vijand doodt, wil je hem niet in de ogen kijken. En we waren bang voor hun bajonetten. Toen het bijna gedaan was, ging ik nog een huis binnen, aan de rand van het stadje, alleen. In de puinhoop, die eens de huiskamer moest zijn geweest, zat op de bank een Duitse soldaat. Zijn geweer met bajonet lag naast hem op de grond. Ik wilde toesteken, maar iets weerhield me. Hij zat daar zo weinig bedreigend, zo vredig zou ik haast zeggen. Hij staarde naar een foto die hij in zijn hand hield. Ik ging naast hem zitten. Zo kon ik de foto zien. Er stond een jonge vrouw met een kind, een meisje. Ik tastte in mijn borstzak en vond de foto van mijn vrouw met onze zoon. Zo zaten we daar enkele minuten naast elkaar naar onze foto's te kijken. En toen zakte hij langzaam van de bank. Pas toen hij op de vloer lag, zag ik dat zijn kleren onder het bloed zaten en dat hij een grote wond in zijn buik had. Hij zei zachtjes, Frieden, en sloot zijn ogen. Even dacht ik dat hij dood was, maar hij ademde nog. Ik kende geen Duits, maar het woord dat hij had gezegd
verstond ik wel. Frieden. Ik ging naar buiten en zag daar een ambulance met 2 soldaten van de geneeskundige dienst. Daar ligt een zwaar gewonde vijand, zei ik en wees naar het huis. Neem hem mee. Ik ging ook weer naar binnen. De foto van zijn gezin lag nog op de vloer. Even later hadden ze de gewonde Duitser in de auto gedragen. De foto stak ik in mijn zak, bij die van mij. De man zou het niet overleven, vermoedde ik. Buikwonden op een smerig slagveld. Daar ga je aan dood. Ik had er al zoveel aan zien creperen. Enkele maanden later hadden we de oorlog gewonnen en was ik weer thuis. Bij mijn spulletjes vond ik de 2 foto's. De onfortuinlijke soldaat stond me nog helder voor de geest. Achter op de foto van de Duitser stond een adres, ergens in Keulen. Mijn vrouw, die een aardig woordje Duits spreekt, schreef een lieve brief aan de vrouw van de foto, waarin ze vertelde dat haar man Frieden had gezegd en naar haar foto had gekeken. 14 dagen later kwam er een antwoord van een zekere Marcus Wachter. Hij was goed verzorgd door onze geneeskundige troepen en hij had het overleefd. Hij was net weer thuis. Hij moest nog veel het bed houden, maar het zou allemaal wel weer goed komen. Later heb ik hem opgezocht in Keulen. We zijn nu oude mannen, hij en ik. We zijn allebei grootvader van hetzelfde kleinkind, een meisje. Ze heet Irene. Ze heet Irene. Als ik dit verhaal zou moeten duiden, zou ik dat als volgt doen. Dat in alles wat er gebeurt in de oorlog, er nog steeds compassie en liefde valt te ontdekken in de wereld. En dat met de bevrijding het eind aan het geweld er ruimte komt voor nieuwe mooie dingen, voor een hoopvolle toekomst. Als we dan bedenken dat Irene vrede betekent, is het verhaal helemaal compleet. We vieren dit jaar 70 jaar vrijheid en tegelijk lijkt de wereld wel in brand te staan. Zijn oorlog en geweld aan de orde van de dag. Het is daarom te meer van belang om te blijven herdenken. Terug te blijven kijken op het verleden en ervan te leren. Dat geldt voor de maatschappij, maar dat geldt zeker ook voor de mensen bij de krijgsmacht. Wij moeten ons bij uitstek bewust zijn van de offers van onze collega's. En van het belang van wat er op 5 mei gevierd wordt. Sinds de Tweede Wereldoorlog hebben Nederlandse militairen zich ingezet om een bijdrage te leveren aan vrede, veiligheid en vrijheid. Helaas zijn daar ook na de Tweede Wereldoorlog slachtoffers bij gevallen. Vandaag herdenken we de burgers en militairen die sinds het uitbreken van de Tweede Wereldoorlog tot op heden tijdens vredesmissies of door oorlogshandelingen en terreur zijn gevallen. We zijn hen grote dank verschuldigd. Zij brachten offers opdat wij en anderen in de wereld in vrijheid kunnen leven. Voorgaan.
Zet af. Beweer. Op de plaats. Dus. Dan zullen we nu overgaan tot het leggen van de kransen. De gouverneur van Curaçao namens de Koninkrijksregering. De minister-president namens de regering van Curaçao. De plaatsvervangend commandant der zeemacht in het Caribisch gebied namens de krijgsmacht en de kustwacht in het Caribisch gebied. De commandant en eerste officier van het vrijwilligerskorps Curaçao. Het bestuur van de Veteranenvereniging Curaçao. Het bestuur van de Stichting Militair Erfgoed Curaçao. Excellenties, genodigden, belangstellenden, hartelijk dank voor uw aanwezigheid. Wij zijn ons inmiddels ook zeer bewust wat Curaçao in de Tweede Wereldoorlog heeft betekend. Ik wil een speciaal woord van dank richten aan de vrijwilligers van de Stichting Militair Erfgoed, de Klascompagnie, het ministerie van Algemene Zaken voor de organisatie dit jaar, de kransdragers van de Scouting en de Brigade de Sicoridad.